Koningin Beatrix doet afstand van de troon. In een toespraak op de landelijke en regionale zenders maakte ze dat vanavond om 7 uur bekend. Zoals u alle weet, hoop ik over enkele dagen mijn 75ste verjaardag te vieren. Ik ben dankbaar dat het mij gegund is deze dag in goede gezondheid tegemoet te gaan. Aan het einde van dit jaar zullen wij herdenken dat ons land 200 jaar geleden een koninkrijk werd, waarmee in onze geschiedenis een nieuw tijdperk aanbrak. Het samenvallen van deze twee bijzondere gebeurtenissen is voor mij de aanleiding geweest te besluiten dit jaar uit mijn ambt terug te treden. Het lijkt me een goed moment om deze stap, die ik al enige jaren overweeg, nu daadwerkelijk te nemen. Ik treed dan ook niet terug omdat het ambt mij te zwaar zou vallen, maar vanuit de overtuiging dat de verantwoordelijkheid voor ons land nu in handen van een nieuwe generatie moet liggen. Het is met het grootste vertrouwen dat ik op 30 april van dit jaar het koningschap zal overdragen aan mijn zoon, de Prins van Oranje. En bij ons in de studio is Oranje-kenner Danny de Vries. Danny, de koningin zegt in haar toespraak eigenlijk letterlijk dat ze het tijd vindt voor een nieuwe generatie. Ervaar je dat ook zo? Nou, om je heel te waar te zeggen, had ze voor mij nog niet weggehoeven. En ervaar ik dat zeker niet zo. Maar goed, laten we eerlijk zijn, ze is 75 jaar. Ze heeft een fantastische regeerperiode van bijna 33 jaar erop zitten. Dus ze mag ook wel een keertje. Maar ik moet wel zeggen dat het als een toch wel een grote verrassing was. Ik hoorde haar afgelopen week, nog zeggen, bij het staatsbezoek in Singapore en Brunei, dat ze lekker in haar vel zat en dat ze het naar haar zin had. En dus ik had eerlijk gezegd niet verwacht dat ze nu al deze aankondiging zou doen. Je hebt haar 2 keer ontmoet, hè? Hoe was dat? Nou ja, heel veel mensen denken altijd, omdat ze haar afgelopen periode zo zakelijk en professioneel is geweest, dat ze daarmee ook tegelijkertijd kil en afstandelijk is. Nou, en daar is absoluut geen sprake van. Ik heb haar inderdaad 2 keer ontmoet en allebei de keren heel erg warm en heel erg betrokken, maar buitengewoon goed voorbereid. Ze weet je echt op dat moment ook heel goed op je gemak te stellen. En ja, ze weet ook daadwerkelijk waar ze het over heeft. En er gaan ook wat dat betreft nog wel heel wat leuke verhalen de ronde van ministers en staatssecretarissen en regeringsleiders die echt doodsangsten uitstonden omdat ze naar de koningin moesten, omdat ze vaak nog beter op de hoogte was van de onderwerpen dan de desbetreffende persoon zelf. Ja, want heel erg perfectionistisch is ze wel, hè? Ze wil het altijd heel erg goed doen. Als we nou terugkijken, hoe heeft ze het dan gedaan? Nou, ze heeft het natuurlijk geweldig gedaan, laten we eerlijk zijn. Als we dat gaan vergelijken met de periode van jullie, dat werd toch gekenmerkt door toch wel wat vervelende situaties, vervelende geschiedeniszaken. En als we gaan kijken naar Beatrix, heeft ze natuurlijk fantastisch gedaan. 33 jaar lang eigenlijk geen rare situaties. Ja, we kunnen misschien teruggrijpen naar de Margarita-affaire. We kunnen natuurlijk teruggrijpen naar de periode Sorreglietta, wat natuurlijk wel wat gevoelig lag. Maar als we het echt over die periode gaan bekijken, heel erg zakelijk, heel erg professioneel. En zij heeft ons land echt altijd op een fantastische wijze mogen vertegenwoordigen. Ja, 33 jaar heeft ze dat inderdaad gedaan. Haar middelste zoon Friso, die ligt nog steeds in het ziekenhuis. Hè. Die is dus vorig jaar februari heeft die een ongeluk gehad met het skiën. Dat heeft haar natuurlijk ook ontzettend aangegrepen en nog steeds. Denk je dat dat ook een rol heeft gespeeld? Dat ze misschien wat meer tijd voor hem wil vrijmaken? Nou, formeel zegt ze dan natuurlijk van, nou, het is een mooie aanleiding. Ik word dit jaar 75 jaar. Aan het einde van het jaar gaan we ook 2 jaar lang gaan we vieren dat ons koninkrijk 200 jaar bestaat. Dus dat is voor haar een formeel gezien een mooie aanleiding om afscheid te nemen. Maar ik denk dat je wel stiekem wel daar een beetje gelijk in hebt. Want als je gaat kijken naar hoe emotioneel ze het afgelopen jaar toch wel opgetreden heeft, hè, ook bij het staatsbezoek Singapore en Brunei weer, ze laat haar emoties veel meer zien dan in de jaren daarvoor. Dus ik denk dat het ongeluk, het ski-ongeluk met Prins Friso, haar meer gedaan heeft dan misschien menig een wel doet vermoeden. En ik denk dat wel degelijk een rol speelt. Maar goed, laten we eerlijk zijn, zij heeft natuurlijk al die jaren al ontzettend veel inzet moeten tonen. Ook met haar man, hè, Prins Klaus. Ze haalt hem ook nog even aan tijdens de toespraak. Dat was voor mij echt wel een slikmoment, want dan voel je toch wel dat zij ontzettend veel van hem gehouden heeft. En we herinneren ons misschien allemaal nog wel de beelden
van Prins Klaus die zijn das afgooit en een liefdevolle toespraak houdt. Nou, een liefdesverklaring. Ja, absoluut. En haar ook echt bedankt en dat soort dingen allemaal. En nou, als ze dan vanavond daar toch over begint, dan merk je gewoon van nou, dat zat wel goed tussen die twee. Ja, tot slot nog even heel kort, Danny. Is Willem-Alexander er klaar voor, denk je? Absoluut, 100%. En sterker nog, het wordt koning Willem-Alexander met koningin Maxima. Ik denk ook echt dat het een goed duo-koningschap wordt. Je ziet nu eigenlijk al hoe ze ons land vertegenwoordigen. Dat gaat fantastisch worden. Het zal alleen nog even wennen worden om niet meer op 30 april Koninginnedag te vieren, maar op 27 april Koningsdag. Ja. Maar goed, we maken er gewoon weer een mooie tijd van. Ja, ik vind het fantastisch. Dankjewel, Danny. Ja, en dan ook in het Oranje Museum in Diepenheim keken ze vanavond naar de toespraak van de koningin. Natuurlijk, Janneke Nijland was daarbij. Janneke, hoe is daar gereageerd? Ja, dat was natuurlijk een heel spannend moment voor mij en voor de cameraman. Maar als je natuurlijk Oranje kenner bent en je hebt een Oranje Museum, dan is het helemaal een hele speciale dag. Willem Veldkamp, dit is jouw museum waar we nu staan. We hebben samen gekeken zo net. Wat vond u ervan? Fantastisch toch, hè? Uniek voor vanavond. Ja, kan niet beter. Had u het verwacht op dit moment? Nee, eigenlijk op 31 januari misschien. Of wanneer, ik weet het niet. Maar dit jaar wel. Had ik het wel verwacht. In het 200 jaar Koninkrijk, ja, mooi moment. Je stapt in met een koningin en we stappen uit met een koning. Nou, hoe mooier kan het zijn in zo'n jubileumjaar? Ja. Fantastisch. Wat gaan wij nou missen van koningin Beatrix? We hebben hier al die mooie tegels en platen die u heeft verzameld. En hier heeft u alles van onze nieuwe koning, mogen we eigenlijk toch al wel zeggen. Maar wat gaan we missen van koningin Beatrix? Een management koningin is zij toch. Ze heeft het koningshuis en als hoofd van de bevolking, van het hele land, maar ook haar hele gedoe allemaal eromheen, heeft ze haar helemaal weer elan aangegeven. Ze heeft het fantastisch gedaan in 32 jaar, 33 jaar haast. Een unieke koningin voor straks. En u zei net ook van, als zij binnenkwam, dan kwam er echt iemand binnen. Ja, ik heb het een paar keer meegemaakt en zo'n 1000 mensen waren daar en op het laatst kwam de koningin binnen met de gastheer of gastvrouw en dan komt er ook iets binnen en een applaus en dat doet je wel wat. En dat moeten we toch nog maar een beetje afwachten bij onze koning Willem-Alexander. Ja, dat wordt straks koning Willem IV en koningin Maxima. Maar het komt helemaal goed hoor. Want ik zeg altijd, die Willem-Alexander heeft een koninklijke stap. Dus die stappen moet hij goed zetten en dan wordt hij een goede koning. En u gaat natuurlijk morgen meteen voor 30 april een hotelletje boeken in Amsterdam. Dat gaat zeker lukken, want ik wil het meemaken. Ik heb het in 1980 meegemaakt en nu ook. En ik denk dat nou een goed moment is om samen te toosten en heel TVO's te toosten op een nieuwe koning, maar op een hele goede koningin. Ah, en daar komt uw vrouw aan. Nou, kijk eens, oranje bitter. Zo, dat pakken we deze. Bij, ja. Proost. Proost. Op de nieuwe koning. Proost. Proost, Janneke Nijland vanuit Diepenheim. Prachtig, hè? Ja, wij kunnen alleen maar proosten met water. Ja, er zijn meer reacties. Bijvoorbeeld van de kamperburgemeester Bord Koelewijn, die natuurlijk ook naar de toespraak zat te kijken. Het lijkt me een goed moment om deze stap, die ik al enige jaren overweeg, nu daadwerkelijk te nemen. Burgemeester Koelewijn, zojuist heeft de koningin haar aftreden bekendgemaakt. Uw eerste reactie? Nou, dat is er een van diep respect voor alles wat deze koningin voor ons land heeft betekend. Het is inspirerend zich bij mensen betrokken te voelen. Mee te leven in verdriet en te delen in tijden van vreugde en nationale trots. Nou, nu het vandaag werd aangekondigd, hoop je natuurlijk dat het hierover zal gaan. En ik ben heel blij dat het ook door de praktijk is bevestigd. Gelijk dat wij de koningin zagen, zagen wij een hele ontspannen en ontwapenende koningin. Waarbij we direct dachten van, hé, zij komt met een mooie, positieve boodschap. En die heeft zij op haar eigen wijze ingekleed. En daar kan ik alleen maar heel erg dankbaar voor zijn. Ja, de burgemeester van Kampen, Bord Koelewijn. Ook de inwoners van Hengelo en omstreken keken in een winkel waar veel televisies staan naar de koningin. Is voor mij de aanleiding geweest te besluiten dit jaar uit mijn ambt terug te treden. Dat geeft wel een beetje emotie. Hè? Ze heeft toch al de jaren dat vooral in het land gedaan.
Nee, ik had er wel een beetje emotie bij. Ik vind het een goede beslissing. Ik vind het knap dat ze al die jaren lang heeft volgehouden. Ja, ze heeft lang genoeg gedaan, nou, dus goed voor de nieuwe opvolger. Nou, ik vind het wel een goede beslissing. Ze heeft wel haar best gedaan, alle jaren. En het verandering is altijd goed. Ik denk dat Willem-Alexander en Maxima er klaar voor zijn. En dat het gewoon het goede moment is. Het is nu zometeen 75. Ja, ja, dat is wel een keer tijd, vind ik. Ja. Hoe is het om dat mee te maken? Ja, wel apart. Je bent er mee opgegroeid, hè? Voor een groot deel. En tot zover onze berichtgeving over het aftreden van koningin Beatrix.